beetje. Weet je, van ganzenbord of zo. Ja, ja. Of mensen erger je niet. Ja. En een kookwekker. Ja, een kookwekker van je moeder. Als ze de aardappels moet koken, zeg maar. Ja, ja, ja. Heel goed. Ja. Nou, dat heb je allemaal nodig. Dus zoek het even bij elkaar, ja? Ja, oké. Okay. Okay. Die twee dubbelstenen, die gooien, ja? 1, 2, hop. Oh jee, ja, ja. Nee, ja. En dan heb ik een 3 en een 2. 5 minuten, ja. Om allemaal rommel bij elkaar te zoeken buiten. Ja. Die mensen weggegooid hebben, die okay. Er eigenlijk niet hoort te liggen. Ga ik even de kookwekker. Ja, doe jij even de kookwekker. Ja. Klaar voor de start. Ja. Af. Tineke gaat hartstikke goed hoor. Hoeveel minuten heb ik nog? Nog 3. Oh, ik moet ook aan de slag. Ik moet ook 5 minuten. Ga maar jij. 5 minuten, hè? Zo, hé. Zo'n rommel ligt er hier allemaal. Dat die mensen dat er allemaal uitgooien. Dat zag je niet, hè? Goed zo. Niet te dicht bij de weg, hè? Natuurlijk uit al die vuilniszakken of de mensen gewoon die uit de naam. Ik weet niet wat we moeten doen. Maar ja, dan hebben wij een opluim challenge. Goed zo, Roos. Ja, gaat goed. Zonnetje. Kijk, weet je wat we allemaal hebben gevonden? Hier, allemaal vuilniszakken met allemaal troep erin. Echt. Nou, wel 6 zakken vol, hè? Ja. Hé, maar wie hebben we nou gewonnen dan? Nou, ik denk dat de natuur heeft gewonnen daar aan de overkant. Het is weer lekker schoon. Heerlijk. Maar ze moeten gewoon niet meer al die rommel uit het raam gooien. Zou ik nou ook zeggen, als je nou je raampje opendraait, dan moet je er even een tweede keer nadenken en dan zeg je, oh nee, laat je thuis maar in de prullenbak. Ja, veel beter, dat is een goed idee, hé Toos. Nou, Tineke, ja. Wanneer gaan we weer? Nou, volgende keer. Oh, leuk. Hey. Nou, hey, tot de volgende keer. Succes jullie ook, hè. Doe voorzichtig.